Er zijn ook hoogtepunten waar je gewoon ziet dat mensen met hun ogen dicht emotioneel staan mee te zingen op de dansvloer. Of gewoon letterlijk naar je toe komen van wat is dit? Ik kan het niet vinden. Ik kan het niet vinden op Shazam. Dat ik heel leuk vind als je het niet kan vinden op Shazam. Maar dat je op zo'n manier ja, mensen iets geeft wat ze nodig hadden, alleen nog niet wisten ofzo. Ja, dat vind ik heel tof. Hey, ik ben Wesley, ook bekend als DJ Waxfiend. Kom uit Amsterdam en ik ben al 17 plus jaar bezig hier met evenementen organiseren, draaien. Toffe dingen georganiseerd in het nachtleven, van Jamrock in de Basilbar naar Anchor in de Melkweg. Ben nu aan het werk als programmeur bij Paradiso en onze nieuwe club Parallel. Paradiso, sinds het bestaat, 68 volgens mij, is het wel echt een locatie geweest waar bands, artiesten, muzikanten die niet per se een hele grote doelgroep in eerste instantie hadden, wel een plek hadden om hun craft te ontwikkelen. Tuurlijk zijn we nu in een heel andere tijd terechtgekomen en kaartjes kosten een stuk duurder tegenwoordig en alles is wel een industrie geworden. Maar dat ethos en een podium bieden voor opkomend talent en opkomende communities, dat zit er nog altijd in. En dat vind ik wel heel tof om op die manier bezig te zijn met de programmering en wat toe te voegen aan de cultuur en nachtleven die er al is. Ik heb nooit in Noord gewoond, maar wat ik heel tof vind aan Noord, en het wordt steeds meer, dat je het gevoel hebt van Oud-Amsterdam is aan de andere kant van Centraal en de toekomst van Amsterdam ligt aan deze kant. De achterkant van het station is vernieuwd, je kijkt naar het IJ, je hebt al deze torens die hier de grond uitgestampt worden, Tolhuistuin. Het voelt gewoon als de toekomst van Amsterdam. Ik heb wel iets met het vooruitkijken en met sci-fi en futurisme. Waar we nu achter me zien is het Tolhuistuin, het oude kantine van het Shell-gebouw, waar nu de Ademtoren staat. Is gebouwd in het begin van de jaren 70. Het was een tijd van heel veel emancipatie. Ik hoop dat we een soort van 360 hebben gemaakt en op hetzelfde punt zijn in de geschiedenis. Dat we na 2 jaar corona ook weer met heel veel hoop en met heel veel positiviteit vooruit kunnen kijken. En vooral jongeren hebben dat nodig, want jongeren hebben heel erg geleden de afgelopen 2 jaar. En een plek in de nacht waar jongeren hierop dit kunnen vieren en samen kunnen komen, dat is wat we gecreëerd hebben eigenlijk in Paradiso.